geduurd. Want het liep een beetje uit de hand. Nou, dit zijn de 3 paaseieren. Heb je ze gevonden? Goed zo. Laat het weten in de Discord server van de Mindtimmy in. Zo. Het linkje staat niet in de beschrijving, maar dan moet je even naar Mindtimmy toe gaan om hem te vinden. Laat het weten in evenementen, zodat je hem kan vinden. Tot in de volgende video weer. Later. With